zitten. Tot 10. Oh, fietsers, skielers. Nou ja, sure. Net uitdrukken, net komen. Accu is vol. Maar hij moet... Ja. Hij neemt nou op. Nee, net. Nee, je moet gewoon lezen. Hij neemt nou op. Ja, hij is al... Nou, prima. Dat ga ik wel gewoon hier zitten. Zo. Coronaproef, hè? 2 meter. Ja, ja. Echt weer? Hoe kan dat dan? Lijkt het wel een korps. Iedereen hier, daar of net? Rennen de Marijke toch? Daar is, heb ik al een sectie genomen. Pakken, wat is het? En de Marijke ben je nog mee? Ja, die ben al binnen of niet? Ja, in de controle. Neem je met gas? Probeer het eens daar. Kijk wel eens 100 stond leggen, hè? Hier ben ik maar 100. Nou ja, wij deden het dan met z'n vier te verspreiden. Hè? De eerst komt die, de eerst maal. Steeds aan de ring in deze. Ja, dankjewel. De beste keer alweer, dat is dat nou. Ja, het komt betekent dat ik heel erg op de foto. Dat is zo. Ja, dat valt mee hoor. Ja. Het is niet een kleintje. Dat kan nog niet echt zien. Dus jij had ook dat Bruno Plaat niet eens zeggen. Hoi. Oh, Hoi. Goed? Nou, de kant van de hotel links. Vroeg je naast vier en jij weer wel. Nee, ik ga weer bekken denk ik. Zo lang niet gespeeld. Ik pak er wat, was het hele boekje dan voor? Wat is het doel hier als een motto om... Ja, dat dacht ik niet. Maar dat was er nog niet. Meer dan niet gehad. Moest ik wat kniepers, hè? Nou, ze zijn de 2 keer Wat al eerst heb ik het al gehad. feestdag. Ja, de hele kilometer zal het leven doen. Dat is een heel apparaat. Ah, maar eens Spoelstra, die kijkt ik. Ik hoor ook dat je dat zegt. Ja, maakt niet uit. Mooi zeg. Kijken er veel mensen? Big brother is watching you. Hoeveel kijkers heeft dat, Looshuis? 3240. Bliksem! We hebben het wel even een fan. Ik dacht al, ik hoop dat ze echt... Nou, het loopt wel op. Je had zelf niet meer erom. Ik denk, huh? Dat is hetzelfde in mijn leven. Ik heb een pagina voor maken. Ja.
natuurlijk hier maar wel gezien. Helemaal net. Gefeliciteerd. Mooi dat je er binnen. Zeker, zeker. Altijd. Je komt maar live op Facebook, is dat erg? Dan stuur ik er in op dus. Er zijn al 22 volgers. Zet ik er even like in. Neem alleen nog maar op. Dat zijn ook mensen nog. Ik zei, waar je die er dan al? Die leekste in. Ja, dat schrijf ik bij enkele in het kerkje. Ze zijn ze weer doorgetallen, maar wij doen het alleen. Ja, dat maak ik het altijd, hoor. Dat doen we hier. Als hij het mooi maken. Maar de wie verkoorden, ja, ja. Ja, nou ja, maar van de tijd verdienen is dat geweldig. Hier vlak dat kom weer een tweede keer. Daar heb ik me hier net een van Jantje zei, ik ben hier die was, maar die is net weg. Nee, ik Zeg zo. je het? Dat is niet zo, no? Nou, los. Ja, afzien. Nou, ik mag hier de man niet komen. Ja, zo nog. Ja, dat is wel. Indruk waarde. Ja. Paul helemaal uit Boomwurm. Een vakje. En die dit voor meneer. Op Facebook live. En de kranten. Voor de kranten. Camilla Sundergaard Paulsen, die kijkt ook. Ja, ik heb de in Canada stuurd. Karin Leijenaar en Annie Leijenaar. En, Ja, en die had ik jongen. ja. Sjoerd, die kijkt ook. Sjoerd.
Dankjewel. Bravo! Ja, kijk ik wat in je terwijl. Eerst is die krijgboek, maar er zit nog een in. Achter de rug. Oh ja, oh, dat is een squandachter, ja, niet de Kijk, shit. wat ik wil laten maar niet. Dat is een squandachter, ja, niet de shit. Dat is hetzelfde. Oh, Ja, nee, maar dat is hetzelfde, dat is een squandachter. Eet je in het boel? nee? Nee. Als je fiets heel dit wel. Lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven hoog, zij leven hoog. Zij leven hoog, zij leven hoog. Ja hoog, ja hoog. Zij leven hoog. Die haakt met je man. Hoi! Ben je keer had je twee keer wijs te maken te krijgen door Jones, ik moet zeggen, dat doet ze Duitsland mee, toen had ze net wel. Dat zijn we een keer omhoog. Oh. Die zat ze eerst in met zo'n lange wel. Oh, Ze had ze mij zeggen, en die heeft ze. ik zei dat de helft had zelf een biljet. Ja, ik ben binnen niet van. Nee. Ik kon heel iets zeggen. Ja, Maar ze zei het in de kapjes over. ja. Ja, nee. Wel, dus ik weet. Maar wie wijn niet. Op en toen zijn ze bij ons die zat in huis. Oh, ja, joh, dat denk ik, ja, dat is het ding. Jullie moeten ook.
Matti Dauma die kreeg. Matti Dauma. Martin Dalma, ja. Erik Bron zie ik in het beeld staan. Erik Bron. Dit is Karin, die speelt een video vanaf dat ze het zelf zitten te bezinnen. Karin. Als je, ja, als je hier te ver weg. Hier is weer de bril natuurlijk. Ik ken hem wel op. Onder even klaar zitten al net. Dat toch, hè? Dit is mooi. Oh, is dit een
De felicitaties van Francie, Willem, Piet en Ida. Uit Duitsland. Duitsland. We waren ze al hier. Oh, Mooi, Denemarken. Nee. ja, in Denemarken zit ik voor de televisie. Ja. Ja, tuurlijk. Prachtig hoor. Ik kijk Facebook, maar ik ken er net zo normaal. Maar het maakt uit vinden, ik ken dan niks verkeerd meer steeds. Maar dan had ze een beetje. Wat wordt het, een avondvullend-programma? Moest binnen zeker. ANWB bellen? Janneke Posma zit ook voor de buis. Ken dat? Ja. Een iPad of zo. Ja, ze staan al die namen erin. Kijk, Ja, dit komt op Facebook. Van ja, Sandra hier aan deze kant. Wij dachten we moeten maar even naar Wons gaan, want ja, het feest in Lollum zit er natuurlijk net in. En ja, Beppe is geen enige Beppe, maar zanger het familieorkest. Dus nou, wij zijn hier en we hebben natuurlijk net oefend, de harde dagen, maar we kunnen al net zo vallen. Maar
Het ging best wel weer heel aardig, denk ik. Dus we doen nog één keer even lang hetzelfde leven. En misschien kun je hem nou wel even stiekem mooi, jongen. Stiekem, zachtjes. Ja, het is prachtig maar. Dat kan ik nog wel even terug in. Nou ja, je bent wel verstand. Ja, die ken ik eerst kwijt. Ze stel me even uit, Hendrik. Ben je er nog mensen aan het zien? Ja, die zijn heel op Denemarken en uit Duitsland. Hoop, dus ik weet dat het gaat. Er zijn nog 20 mensen aan het zien. Ja? Ja, Ik ben er ook een hoop volgers. ja, zeker. Ik vind het jammer hoor, want sommige foutjes gaan wel... Kijken, Hendrik. Er staan nog wat 27, 18 kijkers. 2800 weer, toch? Oh, nou bent er nog maar 18. Nou, ik hoop dat we volgend jaar weg van de partij binnen. Of in ieder geval Beppe vooral. Hè? Ja. Dan komen we weg. Tot dan. Mooi. Dank u wel. Ja, nou, hij kan wel dit, of denk ik of net? Ja, we doen... Zie ik hem nog wel steen lid of net? Nee hoor.